De konikhinders in het Lauwersmargebied krijgen nou toch zijn nij thuis. De hinders moesten oorlierlien voort uit het Oostvaardersveld bij Lelystad, omdat er de grutte kladde een soort groeit. De stiekelige sierdballen van deze plant bleven in de man hingen en kunnen in de egen stekken. Het Lauwersmargebied wie een tijdelijke oplossing, maar een oorplak vinden wie net makkelijk. Om allerlei redenen waren die plekken ongeschikt. Of omdat er veel geld voor werd gevraagd, of omdat het gebied niet geschikt was. Dat de rasters nog niet voor elkaar, dat soort zaken. En nu zijn we daarom heel blij dat er op de grens van Brabant en Zeeland een plek is gevonden bij Brabants Landschap. Een gebied wat heel erg lijkt qua karakter op dit gebied. En daar is een prima plek voor ze gevonden. Daar gaan ze naartoe. De merries uit 2024 en de veulens die ze in de tussentijd hebben gekregen. Er verhuizen 23 merries en 15 vallen naar het Markizaat, een natuurgebied op de grens van Brabant en Zeeland. De gemeente Noord-Eerst-Friesland wie er net blied met de komst van de hinders, om ze zwargen hierin hoe de mogelijke verspreiding van de grutte kladden bij het Lauwersmar. Ja, die waren vooral bang voor die grote klis. Daar is intensief naar gemonitord en die is tot op heden niet aangetroffen hier. Dus nou ja, dat is goed gegaan, zullen we maar zeggen.